Goedenavond, gaat snel. Robert Koenen. Robert, kom erbij, jongen. Nieuw in Mini Payback Shop is dat ze allemaal wat meenemen, hè? Dat klopt toch, hè? Ja. Wat jij nou een hele hand vol hebt, wat heb je allemaal? Poppetjes. Dat is Lucky Luke, volgens mij, of niet? Ja. En Asterix en Kuifje. Of zoiets. Obelix. Obelix. Waarom heb je die meegenomen? Ja, omdat ik zelf heel erg van die stripfiguren hou en dan had ik die meegebracht. Hey, en teken je zelf ook, of niet? Ja. Ik heb Moet een je paar dat even laten zien? Dat is misschien wel even grappig om te laten zien. zelf strips. Hij maakt zelf strips, dames en heren. Welke is de leukste om te laten zien? Want er zijn er zoveel. Die. Die is de leukste. Gaan we die even laten zien. Mag ik een reactie uit de zaal? Jij bent echt allemaal getekend, goed joh. Ja. En je komt uit een plaats waar volgens mij ook de zangeres van Zonder Naam vandaan komt. Ja. Hoe heet het ook alweer? Stamprooi. Stamprooi, ja. Stamprooi, daar komt de zangeres Zonder Naam vandaan. Heb je die wel eens gezien? Ik bedoel, kom je die nog wel eens tegen? Nee. Maar je woont daar toch? Je doet toch ook boodschappen bij Albert Heijn of zo? Of heb je geen Albert Heijn? Ja. Nee? Nee. Nee, dan kom je er ook niet tegen daar natuurlijk. Nee. Wat hebben jullie wel voor winkels daar? De C1000. En Je moet altijd, als je de 3 noemt, mag het geloof ik, toch? ja. Of de Super. Ja. Nou, Nee. ik ben je ook helemaal blij, hè? Hey, hoor eens, en je woont dus eigenlijk in een hele beroemde stad, is het, hè? Of dorp, wat is het? Dorp. Gat. Een heel beroemd gat. En daar woont de zangeres Zonder Naam en die ben je nog nooit tegengekomen. Hoe kan dat nou? Ja, Want je gaat er ook nadoen, dat is juist het bijzondere eraan. Nee. Ja, toch? Nee. Staat daar een groot bord daar, hier, Robert Koenen, 4e kandidaat. Wat gaat hij nadoen? Zangeres Zonder Naam. Nee. Waar, staat er? Nee, er staat Garth Brooks. Staat? Is het Garth? Ik dacht, het is een hommage aan de zangeres Zonder Naam. Vandaar dat ik erover begon natuurlijk. Ik word een beetje kippig, denk ik. Oh, staat zie om mijn zijde. Oh, wacht eventjes. Straks komt de kandidaat 5, wacht eventjes. Je doet ook André van Duin ex met je vrienden na, toch? Of niet? Ja. Wat doe je dan van André van Duin? De Hedenzangers. De Heidezangers? Ja. Doe eens dan een klein stukje, misschien wel grappig. Ja, hallo, hallo, wij zijn de Heidezangers. Eigenlijk wel anders, maar als we vrij zijn zingen, de leuke liedjes die we zelf begleden, op piano en gitaar. Maar wat je nu gaat doen is iets totaal anders, hè? Dat is country en western, toch? Ja. Daar hou je van. Terwijl normaal jongens van jouw leeftijd van popmuziek en van MTV hou jij van country. Dat vind ik leuk, dat je dat een beetje promoot. Wat heeft hij aan, Garth Brooks? Want ik zie het denk ik niet hangen. Dat toch wel? Ja. Zie ik het wel hangen. Oké, nou, ik ben de 4e van vanavond. Ik wens je ontzettend veel succes. Robert Garth Brooks! Call them cool, those hearts that have no scars to show, the ones that never do let go and risk the tables being turned. We call them fools who have to dance within the flame, through chance of sorrow and the shame that always comes with getting burned. But you got to be tough when consumed by desire, 'cause it's not enough just to stand outside the fire. We call them strong, those who can face this world alone, who seem to get by on their own, those who will never take the fall. We call them weak, who are unable to resist the slightest chance love might
might exist, and for that forsake it all. They're so hell-bent on giving, walking a wire, convinced it's not living if you stand outside the fire. Standing outside the fire, standing outside the fire. Life is not tried, it is barely survived if you're standing outside the fire. There's this love that is burning deep in my soul, constantly yearning to get out of control, wanting to fly higher and higher. I can't abide standing outside the fire. Standing outside the fire. Standing outside the fire. Life is not tried, it is barely survived if you're standing outside the fire. Standing outside the fire. Standing outside the fire. Brooks, perfect gedaan. Snuit, Ja, wat vond je ervan? ik vond het fantastisch lachen, man. Ja, is goed, hè? Ja, Ja. maar één ding ben ik niet zo blij mee. Wat dan? Nou, alle hooi is uit de stal gehaald. Ja, dat wel, ja. Ja, dus daar sta ik in een lege stal te poepen. Ja, dat is wel weer een probleempje. Maar het voor de echt even belangrijk natuurlijk, Snuit. Ja, nou ja, maar komt het weer terug dan? Het komt wel weer terug. Dan hou je het maar even op. Ja. Dat doen die andere twee ook. Die houden het ook op. Ja, hè? hele tijd al. Ja. Alhoewel, Hele tijd ik al. laat het nu... Oh nee, nee. Nee, dat kan niet, hè? Het kinderprogramma. Ja, natuurlijk. Linda, wat vond je ervan? Wat ik heel goed vond aan jou is dat je gitaarspel... Ik zie echt dat je die grepen maakt en zo. En dat vind ik... Want heel veel mensen die aan het publiek zijn, die zie ik de hele tijd zo. Ook met professionele mensen. Die staan Ja. de hele tijd... Die vergeten En dat een klopt beetje. natuurlijk niet. Nee. En nou, dat vond ik heel goed van jou. Dat je echt... Dankjewel. Twee dingen tegelijk, denk ik. Ja, Henny. En Carlo? Woon je toch in zo'n een gat bij zangeres zonder naam en dan komt het dit uit. Wat ik zo Ja. knap vond was de hele tijd het oogje. Echt een country en western oogje. Kan je Ja. het oogje nog één keer kneden? Ik heb hier, dat is die ja, lekkere dat is blik. het. Dat is En hem. natuurlijk, je hebt geen grote microfoon waar je achter kan verschuilen. Je hebt zo'n klein dingetje, hier Ja. helemaal zo. Dus we konden echt goed op je mond letten. En we hebben ze geteld. Geen één dingetje was mis. Alles is perfect gepb. Goed zo, dankjewel. Wij zijn bezig met de Mini Back Show, maar eerst eventjes